Kom maar in. Goeiedag. Goeie. Wat is dat een vreselijk moeilijk woord, deputeren. Ja, dat is het echt, deputeren. Maar het is wel een hele mooie baan. Dit zocht er ook leuk uit. Als deputiëren meest vaak op paard om biegelijks een gebouw te openen of een lintje terug te knippen. De regering van Nederland bestaat uit een minister-president die het help krijgt van ministers. Zij besturen het land en praten daarover met de leden van de Tweede Kamer. Het bestuur van Friesland is correct zo opgebouwd. Er is een commissaris van de Koning, een soort van minister-president, die het help krijgt van deputiëren, een soort van ministers. Zij praten met de leden van de steden. In gemeentes haast een burgemeester met wethouders. Zij praten met de gemeenteriën. Janne Wietske is nou aan het werk in het provinciehuis. Zit ze hier nou op een iPad te werken? Je zit gewoon alles in. Je zit mijn mail, mijn post zit erin. Mijn Facebook, Twitter. Ik dacht gewoon alles maar mijn iPad. Hé, dat binnen wij van Check op Facebook. Maar een deputiëre docht voor zelfs volle meer als Facebook bijhouden en lintjes terugknippen. Hier zit de vergadering. Dat is mijn collega Hans Konst. Zorgaanbieders. Dan is het zo dat als gevolg van die stelselwijzing, bijvoorbeeld van de financiering. Wat is hier dan? Nogal. Ze ben hier aan het vergaderen over wegen. Deputiëren praten heel soort met orenmeesken om informatie te krijgen over een onderwerp. Daarom is het heel erg belangrijk om met elkaar te praten. Ja. Nou, wij weten het hier natuurlijk net al zelf. Dus er moest maar een heel soort mensen die te verstaan van haar. We moesten praten om de goede dingen te doen. Hé, Grietje. Die informatie nemen ze mij naar een orenvergaderkamer. En dat is een geheime kamer. Het is een hele speciale serie, maar dubbele door. Omdat het wel geheim blijft, maar wat hier achter is er door gebeurt. Zie? Het waar dan. Hier vergader ik met mijn collega deputiëren elke tijdje. En waar heb je het dan over? Ja, dan hebben we het over hoe zwaar hebben we ervoor dat iedereen in Friesland aan het werk kan. Dus als het ook van squallen opkomt, dat is dan ook een baan haast. Hoe zwaar hebben we ervoor dat het veilig naar squallen fietsen kist. Hoe zwaar hebben we ervoor dat de natuur hier heel erg mooi is. Nou, dat soort dingen, daar besluiten wij dan over in deze serie. Ja. Dit is het. Dit is de steertenzeel. Deze meisken bepraten één keer in de maand de plan van de deputaire steerten. Het is een heel oude zeel. Vroeger werd hier al vergaderen over Friesland. En zo'n vergadering wordt het vaak de hele dag. Zit die stoel lekker? Nee. Het is echt weer. We moeten hier soms de hele dag zitten. En dan begint het heel erg in een wet te scoren. Want dit is een beetje een rare weg. Ja, dus, maar wij rennen ik wel eens voort. En dan in mijn collega aan het wet. En dan denk ik, nou ken ik wel even om een bakje koffie. Maai dat? Dat mooi. Ja, maar dat wel een beetje stil. Ja? Dus dan ging ik hier zo achter Del. En dan hebben we daar door. Zo, de zus me net heel bot. Ik ging hier langs. Zo, hier de zus me net. En dan ging ik hier voort. Bij een echte vergadering komt Janne Wietske vanzelfs weer om. Maar nu moet ze terug naar weer een orenvergadering. Waar ga je nou heen, hè? Ik ga nu naar Den Haag. Naar de Tweede Kamer. Heel soort succes.